doet daar. Prima. Marion! Danny! Adrie! Wees! Toets! Hartstikke! Hartstikke! Dus, had een bal in de ploeg weer. Wat is nou gebeurd? Wat is dit? Jan? Jan Vormen, ik niet. Zo'n pot. Moet hij eraf? Jij moet erin. Jan, keepers, dat is hier. Jij moet erin. Weet je het ervan? Daar zit ik al jaren op de bank. Ik zit al jaren op de bank. Meneer Hoeks, ik zal u niet teleurstellen. Ik zal u niet teleurstellen. Ik ga het voor helemaal voor u maken. Kom op. Au, au, au. Dat bal had je moet hebben. Die bal is uit! Toen is zo stom, de bal is een doelpunt. Die bal is uit, Steen! Ik ben in plin. Oh nee, nou, die bal is uit geweest. Kijk naar de herhaling dan. Nou, hebben we het gezien? Hè? Ja, ik begrijp het nu niet. Tja! Ik weet niet of u het weet, dat is mijn auto. Is dat uw auto? Ja, zeker. Wat dacht u aan die ravage te doen? Dan heb ik een goed idee. Ja. Dan hoeft u de bond niet te betalen. Ah, man. Hoekstra. Ja. Hoekstra, de kapitein is zeer ontevreden over de gang van zaken hier aan boord. Wordt de laatste tijd een en ander vermist. Schijnt hier namelijk een man aan boord rond te lopen met de lange vingers. Ja, die ze niet thuis kan houden, begrijp je wat ik bedoel? En ik ben belast met het onderzoek en ik zal uitvinden wie de sleutel van het magazijn gestolen heeft. Denkt u ook die man met die lange vingers? Zit er wel in, ja. Zit er wel in. Ik wil ook geen namen noemen. Maar het zou best kunnen zijn dat die bewuste persoon hier in deze hut aanwezig is. Voort zijn er uit de kantine 6 sloffen sigaretten en 4 flessen whisky gestolen. Ja, ik hoop dat het daarbij blijft, Hoekstra. Huh? Zo zeggen wij, praten daar nog wel over. Maar mocht je mij inmiddels iets te zeggen hebben, dan ben ik op de brug. Ja. Hoekstra! Wie heeft de brug gestolen? Idee voor ons om ieder jaar op ons trouwdag lekker buiten de deur te gaan eten. Ja, een goed idee voor ons. Dat is het ook wel, schat. Alleen vat jij het buiten de deur eten zo letterlijk op. Hoe bedoel je dat, schat? Nou, ik bedoel, iedereen zit binnen, wij zitten buiten. Ach, dat moet iedereen weten. Wij eten lekker gezellig buiten, joh. Nou, ik vind het niet zo gezellig, hoor. Wordt wel jou geluisterd. Buonasera, signora, signor. Hey, André Hazes. Un poco amore. Hij lijkt Un poco amore. Die chef vraagt of in die restaurant die wilt eten. Oh, begint u ook al? Nee, we eten buiten. Ja, maar die weersverwachting. No good, hè? Ja, no good. Wij blijven toch buiten. Ah, no good, ja. Heb je een keus gemaakt? Ja, we hebben al een keus gemaakt. Ah. Wilde graag voor het huis hebben die geweldige minestrone soep. Minestrone. Ja. Minestrone 2 maal. En dan... 2 maal de spaghetti bolognese. Dat is toch goed, hè, schat? Ja, heerlijk, ja. Spaghetti bolognese. En wat we daarna eten, nou, dat zien we dan nog wel, hè? Ah, goed. Grazie. Over, over. Si, signor. Wilt u het een beetje snel doen?
Want we hebben nog het een en ander te doen vanavond. Je bent nogal wat van plan vanavond. Ach, dat zeg alleen zomaar. Anders laten ze ons misschien een uur wachten. Hè? Oh. En zo warm is het hier ook weer niet. Hé, nou zeg je het zelf, hè? Je bent eigenwijs. We moeten eigenlijk binnen gaan zitten. Iedereen zit binnen. Het is toch geen weer om buiten te zitten? Komt al een aardige bries opzetten ook trouwens. Nou, nee, we hebben één voordeel. Als we direct de soep krijgen en hij is te warm, dan we niet te blazen, dan wordt er voor ons geblazen. Dat is weer een voordeel. Doe je minestrone? Oh, minestrone. Jora. Dank u wel. Signor, bon appetit. Oké, okay, als u direct terugkomt, wil u een Chianti meenemen van het huis? Chianti. Una bottiglia di Chianti. Rosso, dank u. Si? Merci. Grazie. Oké, zo schat. Eet smakelijk, Mop. Het is lekker. Eet smakelijk. Het is lekker. Heel lekker. Smaakt lekker, hè? Ja, lekker. Het wordt alleen zo gauw koud. Ja, nou ja, je moet even door eten, hè. Zo. Ik vond het een lekker soepje, moet je zeggen, schat. Heerlijk. Een lekker soepje. Heel lekker. Zo. Spaghetti bolognese. Zo, ja. Saus. Ja, ja. Ah, gracias. Ja, neemt u dat maar mee over. Ah, si, zo, ja. Gracias. Zo. Fijn, dank u wel. Muchas gracias. Buon appetito. Ja, dank u wel hoor. Over, over, vergeet u de wijn niet. De wijn, hè? Si, si, ja. Oké, schat. Zo. Zo, alsjeblieft, schat. Het is alleen maar een kwestie van...